bezig met de oude. Met de boom. Nico. Parole, questa parola. Sì. Ah, sì. E poi si è messo e basta sei. No, pues después me también dale con arroz y comes aquí con What that is? También con la Zeg je de vleesgerecht? We gaan erbij bieden, vlees. Wat worden we niet rekenen, moet hij met de bal rollen, de bal dan de camera. Sini pasok dyan. Yes, doce. Oké, nou, dan nog. Ito yung patas. Bakit? Yan dyan. Bakit? Bom. Bom. Pestas, não pesta? Só se cuidamos, né? Tem como, tem 3 bolletjes lá. 3 bolletjes. Wat, keep it in? Sudah wak, sudah keluar. Só se cuidamos. Mag ik een stukje? Ook niet. Ai, nee, je bent gemeen. Makan. Ik pak je tong eraf, hè. Udah bestel pertama kau spread. Zeg je dat toetje? Zeg je dat toetje? No, toetje, toetje. Toetje, toetje. Ja, dan kom je eens met me também. Wat ook geen zuiger. Nee, dat niet. Ja, goed zo, Tico.
Maar je hebt Lekker hoor. En toen kwam het. Allemaal. Maar de lichting is zo mooi. Dat komt erbij. Wil je ook? Dan begin. lekker. Dat is gewoon de maar dat is gewoon de Ik heb van die kopen. Alleen een stukje van je. Alleen een stukje van je. Zie je, dat is gewoon de papi. Alleen een stukje. Normaal ging moest hem doen, maar dat is wel. Ja, hij zei dat hij in een hotel zat, dus daarna zo mooi hotel. Ja.